één keer je hele zaak bij elkaar moeten vegen. Dat is al ellende. Maar drie keer? Wie zijn deze inbrekers die zo grof waren om drie maal op dezelfde plek toe te slaan? De eigenaar van een buurtwinkel in Nieuwegein vertelt er zelf over. De derde keer word je er echt moedeloos van. Dan maak je gewoon exact hetzelfde weer mee, dezelfde schades. Dan weet je op een gegeven moment niet meer wat je er tegen moet doen. Dit is hoe de eigenaar zijn winkel het afgelopen jaar drie keer aantrof. Een gesneuvelde voordeur en flinke schade aan de beveiligde kast waar de sigaretten liggen. De winkel ligt in Vreeswijk, een van de oude dorpskernen van Nieuwegein. Sinds 2011 runt de eigenaar Dagwinkel Vreeswijk aan de Dorpstraat. Ik heb nu 4,5 jaar deze buurtsupermarkt in Vreeswijk. Het is hard werken, dat wel, maar zeker het klantcontact maakt het gewoon heel leuk. Maar sinds afgelopen zomer heeft hij een paar forse tegenslagen. Let op de winkeldeur rechts. Dit zijn beelden van de nacht van 16 op 17 augustus. Glasscherven, een moker en daar zijn de daders. De missie is simpel, pak zoveel sigaretten als je kan. Met geweld vernielen ze de sigarettenkast en laden de rookwaar in. Na 2 minuten is de buit binnen en met de moker vertrekken ze door de kapotgeslagen deur. Ik werd om pak een beetje 3:10 s'nachts werd ik gebeld door de alarmdienst. Dus ik pakte de camera's erbij. En toen trof ik op de camerabeelden al een rotzooi in de winkel aan. En toen ik hier uiteindelijk zelf was, was het echt een zootje. En dit gebeurt de nacht erop. De noodruit sneuvelt binnen no time. En daar zijn ze weer. Het lijkt hetzelfde tweetal. Nu met een groot laken om de nog overgebleven sigaretten in mee te nemen. Met de ervaring van de nacht ervoor staan ze binnen een minuut weer buiten. En om exact hetzelfde tijdstip werd ik weer gebeld door de alarmdienst. En kun je weer je bed uit. Ja, dat was echt bizar eigenlijk. Ondanks het politieonderzoek en aandacht in het regionale opsporingsprogramma werden de daders niet gevonden. Nou, de eigenaar had natuurlijk sinds die tijd de draad weer opgepakt. Maar nog geen maand geleden was het toch weer mis. Een derde inbraak en waarschijnlijk weer diezelfde daders. We zien nu een ander trainingspak, maar de werkwijze blijft hetzelfde. Met een moker forceren ze de voordeur en dan op naar de sigaretten. Kijk met hoeveel geweld ze de kast opentrekken. Het gebeurt rond 2:30 in de nacht van vrijdag 18 op zaterdag 19 maart. Na een minuut liggen de sigaretten in een grote sporttas en vertrekken ze via de kapotgeslagen deur. Maar het was u waarschijnlijk al opgevallen. Ze vergeten iets. Na 20 seconden is het ook deze datum duidelijk. Zijn moker ligt er nog. 3 maal scheepsrecht. We moeten gewoon gaan voorkomen dat dit nog een keer gebeurt. Dus we zullen onze beveiligingsmaatregelen gewoon behoorlijk opschroeven om het te voorkomen. Het liefste heb ik alleen dat ze gepakt worden. Want dan is ook een andere ondernemer niet de sjaak, om het maar zo te zeggen. Kijk, gaan ze bij mij niet halen, dan gaan ze bij een ander halen. En dat willen we gewoon voorkomen. Nou, willen we allemaal. Niemand gewond gelukkig daar, maar vooral natuurlijk, en dat zult u begrijpen, ontzettend veel overlast en gedoe voor zijn eigenaar. Mevrouw van Houten, u gaat ervan uit dat we steeds dezelfde 2 inbrekers hebben gezien op die beelden. De derde keer was er nog wel een derde persoon bij betrokken. Ja, we hebben van getuigen gehoord dat er buiten iemand met een scooter stond te wachten. Nou, een van de daders die is daarbij achterop gesprongen. Dat is later ook op de beelden te zien. Hier zien we ze met z'n tweeën voorbij komen op die scooter. En een derde dader is later buiten beeld waarschijnlijk ook op die scooter gesprongen. Ja, nu vermoedt dat deze daders wel eens uit Nieuwegein zelf kunnen komen. Ja, ze zijn er steeds vandoor gegaan met een zware tas of zelfs een laken vol met sigaretten. Nou, best opvallend. We achten de kansen ook klein dat ze daar kilometers mee hebben gereden. En we hebben dan ook het vermoeden dat ze afkomstig zijn uit de Nieuwegein of uit die omgeving daarvan. Nou, hopelijk is het dus die nacht van zaterdag 19 maart in ieder geval opgevallen. 3 daders zo opgepropt op 1 scooter. Nou zagen we ook de beelden van de eerste 2 inbraken. Dat was dus op 16 en 17 augustus. Op die beelden zijn de daders eigenlijk het beste te zien.
Ja, en vooral die man rechts, die valt op door zijn trainingspak met rode strepen. Het zou een trainingspak van voetbalclub FC Barcelona kunnen zijn. De man links draagt een petje. Nou, we kunnen een glimps van hem zien. Waarschijnlijk heeft hij dus een blanke huidskleur. En ja, we hopen dat mensen deze mannen herkennen. En wat we ook op die beelden zagen, wat misschien wel ook kan helpen bij het oplossen van de zaak, dat is die moker. Ja, want op het laatste moment realiseren ze zich dus dat ze die in de winkel hebben laten liggen. Ja, ondanks dat ze hem hebben meegenomen is het best wel opvallend, hè, dat ze zo'n moker in hun bezit hebben. Niet iedereen heeft zo'n ding thuis liggen. En we hopen dan ook dat mensen een link kunnen leggen tussen zo'n moker en de mannen die te zien zijn op de bewakingsbeelden. Lopen even alle aanknopingspunten na. Bijvoorbeeld ook de buit. Zowel in augustus vorig jaar als in vorige maand maart hadden die dames echt ontzettend veel sigaretten in hun bezit. Ja, en ze hebben echt voor een paar duizend euro aan een pakje sigaretten van verschillende merken hebben ze buit gemaakt. Nou, dat lijkt ons wel wat veel voor eigen gebruik. We denken dan ook echt dat ze te koop hebben aangeboden. Ja, en misschien is dat wel ergens opgevallen. Kijk nog even goed naar de beelden. Ze staan ook op de site. Weet u wie deze twee daders zijn die hulp kregen van een man op een scooter? Geef het door aan de politie. Dat kan dus ook heel eenvoudig via ons tweede scherm live.politie.nl of bel.